3 maanden lang konden mensen alleen maar gewoon aanheljen. Maar van morgen af kunnen ze weer op afspraak de winkel in. Voor eigenaar Anne Groenveld van Kolm is dat een positieve verhoring. Maar ik echt wel nedig. Het is onbeschrijfelijk, zo zwaar is dat. Ja, want je hebt helemaal niks meer, hè. Je mist alle klanten. Dus dat is niet normaal. Bij zijn schoonwinkel, het Schoenenhuis in Kolm, had Groenveld de oranje man net een soort om handen hongen. In 3 maanden niet veel. Heel weinig dus. Ja, want klanten hadden er niet. En af en toe een pakketje inpakken. Dus dat is te weinig. Groenveld had nu het door de toekomst. Hij hoopt dat mensen weer omkomen. Maar zet er nog wel zijn vraagtekens bij. Ze moeten in grote getallen weer terugkomen. En dat valt ook niet mee, want ze zijn ook online soms bezig, hè. En dat is niet helemaal goed. De winkels moeten open en dan kunnen we verder gaan. Ook de reacties van zijn verste klanten binnen enthousiast. Smachten dat we weer open gaan. Dat hoor ik regelmatig. Het wordt tijd dat het helemaal open moet. Ook de restaurants natuurlijk. Groenveld is wies dat er weer wat licht aan de eind van de tunnel is. Maar hij vindt de wiezen weer op onbegrijpelijk. Dat is niet normaal hoor. Want wij hebben veel meer ruimte als Kruidvat. Ja? Dus ik zou zeggen, hoe krijgen ze het in hun hoofd? Om dat zo te regelen. Het slaat nergens op, ja. Wij hebben ruimte in overvloed. En dan is het nooit besmettelijk hier. En ook als supermarkt ook. Staan ze tegen elkaar aan zelfs. En hier is alle ruimte. Dus komen hier. En de winkel mag nooit weer dicht. Dat is het allerlaagste wat je kan doen.